De Eredivisie is weer begonnen na de winterstop. PSV jaagt op records en Ajax heeft een nieuwe speler. Verder was er een wereldbeker veldrijden in Benidorm. Het is tijd voor... Ja, Avondshow, Sportstudio aangeschoven is onze vaste sportredacteur Diederik Smit. Ja, Diederik, welkom. Hell yeah. We beginnen even bij het voetbal, want PSV kon gisteren een heel oud record verbreken. Ja, ze hadden de eerste 17 wedstrijden van het seizoen allemaal gewonnen. En gisteren tegen Utrecht konden ze de eerste club worden die de eerste 18 wedstrijden van het seizoen weet te winnen. Maar dat gebeurde niet, want PSV kwam niet verder dan een gelijkspel. Ja, en het was weer heel slecht. Het gaat natuurlijk al langer niet goed met PSV. En ja, zo langzamerhand moet je echt afvragen of Peter Bos nog de juiste man is op de juiste plaats. Want hij krijgt het gewoon niet aan de praat. Maar verder hebben ze tot nu toe alles gewonnen, toch? Jawel, maar ja, het gaat gewoon niet goed. Als je ook kijkt naar die eerste 17 wedstrijden, ja, die winnen ze dan. Maar in de eerste 80, 90 minuten spelen ze dan oogverblindend mooi voetbal. Maar dat verbloemt eigenlijk een beetje dat het gewoon heel slecht is. Gewoon niet goed genoeg, zeg jij? Nee, nee. En als je ook kijkt naar die wedstrijd tegen Sevilla bijvoorbeeld in november, ja, die winnen ze dan met 3-2, waardoor ze nu dus ook in de achtste finale van de Champions League staan. Maar ze komen gewoon tekort. Er zit allemaal geen idee achter. Gisteren tegen Utrecht, het was ook weer zo moeizaam. Hier, kijk, ze proberen dan aan te vallen. PSV, niemand weet waar die bal naartoe moet. He, even zoeken van, ja, waar kan ik de bal kwijt? Het is allemaal wanhoop. Nou ja, uit pure paniek wordt die bal dan maar voor de goal geslingerd in de hoop dat, ja, deze gaat er dan in. Maar het is verder natuurlijk om te huilen allemaal. Ja, ze hebben nu 10 punten voorsprong op de nummer 2. Ja, nee, dit komt niet meer goed. Okay. Helder, dan gaan we naar Vitesse Feyenoord. Want die wedstrijd die werd korte tijd stilgelegd na ongeregeldheden op de tribune. We kunnen even gaan kijken. Langs het veld is het nu wat onrustig aan het worden. Wat mensen uit de Zuidtribune zijn nu in de richting van de banken gelopen. Ja, dit waren dus ontsnapte Vitesse-fans die op weg wilden naar het vak met de Feyenoord-supporters. En waarom? Ja, misschien om te rellen, misschien ook gewoon om even te vragen van, joh, hoe is het nou met jou? Het kwam in elk geval redelijk intimiderend over. En een van de mensen die bestormd werden, dat was een terminaal zieke supporter die mee was met de Veluwse Wensambulance. Dat is een stichting die laatste wensen vervult. Hij moest beschermd worden door stewards en er werd uit veiligheid besloten om het stadion te verlaten. Wat ongelooflijk triest. Ja. Dus die had nog één wens, nog één keer naar Vitesse Feyenoord in die halflege Gelredome. En dan dit. Het was nog wel even discussie trouwens, want die zieke man die riep van, haal me hier weg. Maar die mensen van de wensambulance, die moesten toen ook zeggen van, ja, sorry, dit was al je laatste wens. Ja. Dus dat was heel moeilijk. Ja, natuurlijk, ja. Ja, daar moeten ze wel precies in zijn. Natuurlijk. Nee, zeker. Anders ben je geen knip voor de neus waard. Nee, ja. Maar het is toch triest dat zoiets gebeurt. Zeker. Ja, nou ja. Achteraf bleek het dus een actie te zijn van de concurrerende stichting Verneuk een Wens. En ja, daar kan er maar eentje winnen. Ja. Hey, en dan Ajax, want die hebben een nieuwe speler gekocht, hè? Ja, grote verrassing, Jordan Peterson. Henderson. Jordan Henderson, ja. Grote naam. Speelde ooit voor Liverpool, nu dus naar Ajax. En hij komt over van Al-Ettifaq uit Saoedi-Arabië. En dat leidde tot een nieuw woord. Woestijnspijt. Zo zou je de transfer van Jordan Henderson van Al-Ettifaq in Saoedi-Arabië naar Ajax kunnen omschrijven. Woestijnspijt. Ja. Dat is dat je voor heel veel geld gaat spelen in de hel en dat het dan tegenvalt. Oh ja, dus eerst de woestijnspijt en dan de snabbel terugkrabbel. Precies. Ja. Nou, en bij Liverpool heeft hij gewerkt met de Nederlandse trainer Pepijn Leinders. Ja, hier zie je ze. En verslaggever Joep Schreuder die dacht, ik ga even bellen met Pepijn Leinders, want dan kan ik Jordan Henderson de groeten doen van Pepijn Leinders. We spoke yesterday to Pepijn Leinders. You get the greetings. You get the greetings, mooi. Ja, trouwens, Joep Schreuder zit hier nog wel gezellig te doen, maar toen Jordan Henderson 2 seconden de deur uit was, gebeurde dit. Jordan, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thanks. Thanks. We beginnen bij Joep. Hey Joep. Is de paniek aankoop? Nou ja, zeg. Ja, dat is Joep. Ja, als je erbij zit, dan is het allemaal leuk. Maar zodra je weg bent, you get a mess in the back. Ja, maar een harde wereld is het, ja, toch. En dan las ik nog iets opmerkelijks. Spelers en fans Antwerp steunen geschorste Mark Overmars met spandoek. Voor altijd achter je. Ja. Mark Overmars die moest natuurlijk weg bij Ajax wegens grensoverschrijdend gedrag. Nou, daarvoor is hij nu ook geschorst door de FIFA. Dus dat betekent dat Overmars voorlopig nergens mag werken. En dus ook niet bij zijn huidige club Antwerp. Nou, dat vinden de fans en de spelers van die club hartverscheurend. En vandaar het spandoek Overmars
voor altijd achter je. Ja, ik vind vooral voor altijd wel gewaagd. Ja. Ik bedoel, ik zou eigenlijk al geen spandoek willen maken met de tekst Overmars tot nu toe achter je. Nee. Ja, volgens mij kun je beter een spandoek maken met achter je, Overmars. Maar... Ja. Rennen. Ja. Goed, dan was er ook nog groot nieuws bij het veldrijden. Ja. De wereldbekerwedstrijd in Benidorm. Daar was iets raars met Mathieu van der Poel. Want die heeft namelijk niet gewonnen. Ja, Mathieu van der Poel had dit seizoen al zijn wedstrijden gewonnen. Dat is een beetje de PSV van het veldrijden. Niet te verstaan. Maar gisteren ging de overwinning naar Wout van Aert. Hoewel die nog wel viel in de laatste kilometer. Nou, geen risico, zie je dat? Hij gaat niet springen de laatste keer. Nee, de bal. Ja, dat is het probleem. Dat valt er al. Ja. Dan neem je geen risico door niet te springen en dan ga je onderuit met lopen. Maar hij is toch ook een fietser? Dan moet je toch niet gaan lopen? Dat is een totaal andere sport. Nee, bij veldrijden dan rennen ze soms. Usain Bolt gaat toch ook niet fietsen? Ja, maar die zit ook niet op veldrijden. Nee. Nee, maar het is alsof je een sport hebt met van die langlaufskis, dat je dan door de sneeuw moet en dat je dan ineens moet laten vallen en dat je dan een geweer van je rug haalt en dan begint te schieten. We gaan even door. Het waren sowieso lastige laatste meters voor Wout van Aert. Want bij die val verloor hij dus iets vrij belangrijks. Hier gaan we terugzien. Dus hier zit zijn zadel erop. En hij kan zijn benen al niet opkrijgen met die val. Ja, het is allemaal carbon, het is allemaal lichtgewicht. En nu timt hij hem eraf. Ja, poef. Ja, zie je zijn zadel eraf. Hij is er met zijn volle gewicht op geland. Ja. Dan blijft hij nog een beetje zitten en dan tikt hij. En dan ja, hij zal nu wel doorhebben, ik heb geen zadel meer. Hij heeft een fiets zonder zadel. Ja. Ja, dat wordt natuurlijk wel vaker geroepen, maar het is hier wel echt zo. Ja. En hij wint er uiteindelijk dus wel mee. Ja, het is toch lichter. Dus het heeft ook gewoon voordelen. Maar ja, ook nadelen natuurlijk. En overigens had hij nog wel een mooi persoonlijk verhaal bij zijn overwinning. En let even goed op, want het is niet te volgen. A little bit pain on my wrist, but yeah, I think it's meant to be. My mother broke her wrist yesterday. And they got married on the 13th of July. Today I saw it number 13 and I thought, it's my day. Wauw, het is echt meant to be inderdaad. Ja. Oké, nou, dit was de eerste sportstudio van het nieuwe jaar. Ja, ja, fantastisch. Ja. Dus, ja, vooral natuurlijk omdat mijn tante vorige week de enkel heeft verswikt. Op een dinsdag en ik ben geboren op een dinsdag. Dus ja, dat het dan op deze manier allemaal eruit komt, is geweldig. Ja, mooi. Dankjewel, Diederik Smit en dit was... Tja, misschien heb je dit zitten kijken en denk je nu... oh, wat erg allemaal, ik wil iets doen. Nou, goed nieuws, je kunt iets doen. Hè? Je kunt nu naar NPO Start en daar kun je de hele uitzending terugkijken.